De eindtijdrevue is een revue over het einde der tijden. Over alle eindtijdverhalen en mythologieën die de mensheid in de geschiedenis heeft bedacht en gecreëerd. Wat je gaat zien is een groep van 11 mensen van verschillende disciplines die zich voorbereiden op de voorstelling zelf. Dus we bouwen toe naar het begin, de aanvang van de voorstelling. En in die zin krijg je eigenlijk de mensheid mee die zich voorbereidt op het einde der tijden. Next! Fucking hell guys! Next! Ja, sorry. Ja. Revue, weet je wat het betekent? Revue. Dat komt etymologisch van het Frans, hè. Revoir, opnieuw zien, opnieuw bekijken. Dus waar volgens mij heel veel lucht zit in de zwaarte, is dat we de warming-up laten zien van de eindtijdrevue. Juist het contrast tussen die hele zware scènes en iemand die zich met een buisje zijn stem bubbelend opwarmt, creëert een soort liefdevolle omarming en een gezamenlijkheid. Ja, ik ben bang, niet voor de dood, wel om dood te gaan, denk ik. Het karakter van een revue is dat je zoveel mogelijk verschillende disciplines naast elkaar hebt staan die allemaal rond één thema zich verhouden. We hebben een operazangeres, we hebben performers, we hebben muzikanten. Het is echt een gelegenheidscollectief. Letten, want er gaat shit bewegen op het toneel. We gaan iets openbaren. Dat is geheim. De eindtijdrevue!